Johan Derksen wil Veronica Inside schrappen. Voetbalprogramma Veronica Inside is deze week het middelpunt van controverse. Johan Derksen was er even zo klaar mee dat hij Talpa gevraagd heeft om de volgende uitzending te schrappen. Tegen RTL Boulevard zegt Derksen dat hij aan Talpa heeft gevraagd om de komende uitzending van Veronica Inside te annuleren. Derksen vroeg zich hardop af hoe moeilijk dat was, maar omdat er toch geen reclameblokken zijn, ziet dus nog mogelijkheden. Derksen zegt dat René van der Gijp en hij de situatie even willen laten bezinken voor ze weer bij Wilfred Gené aan tafel gaan zitten. Gijp was enorm teleurgesteld in Gené, die het duo aanviel in de recente aflevering over racisme. Als je je collega's zo laat vallen, zo in de steek laat, dat is heel slecht. Volgens Derksen hebben hij en Van der Gijp vooralsnog geen zin om aanwezig te zijn. In eerste instantie reageerden de twee nog feller, en noemden ze de uitzending het einde van Veronica Inside, maar daar kwamen ze vrij snel op terug. Toch zal het drietal nog aardig wat moeten praten voor ze weer door één deur kunnen. Derksen heeft overigens nog geen antwoord gehad op zijn verzoekpunt. Johan Derksen kwam onder vuur te liggen nadat hij zich afvroeg of een foto van Zwarte Piet misschien aquasi was. Half Nederland viel over deze misplaatste grap, waarvan Derksen zelf ook toegaf dat hij hem eigenlijk niet had moeten maken. Kort daarna werd een speciale Veronica Inside over racisme uitgezonden, waarin Gené erg fel werd op zijn gewaardeerde collega's. Achteraf begreep Wilfred Gené ook niet helemaal waar hij zelf mee bezig was, maar toen zaten er al flinke barsten in de samenwerking. Talpa houdt voorlopig vol dat Veronica Inside niet geannuleerd wordt, en dat Gené, Van der Gijp en Derksen volgend jaar ook weer lekker praten over voetbal, in plaats van andere zaken.